Yo, wat up, kijkers van mijn kanaal. Mijn naam is Dylan. Welkom terug bij een nieuwe video in Mindtopia. En jongens, er gaat eindelijk iets vet spannends gebeuren. De laatste tijd heb ik heel lang eventjes geen video meer online gegooid. Ik ben heel lang niet in Mindtopia, zeg maar, met normale zaken bezig geweest. Want ik ben bezig met een heel sneaky plan. En het plan is heel simpel. Wat ga ik zo meteen doen? Ik ga zo meteen inbreken bij de bank. Ik heb een manier gevonden om binnen te komen. En daar had ik heel veel dingen voor moeten regelen. Allemaal dingen aan de kant moeten zetten. Heel veel afspraken omkopen. Maar uiteindelijk is het me gelukt. Maar ook heel veel van mijn banksaldo kwijt, zoals jullie kunnen zien. Maar ik ga zo meteen inbreken bij de bank. En ik ga proberen om daar gewoon heel veel geld te stelen. Als het goed is, heb ik bij het bouwbedrijf ook afspraak gemaakt met iemand van het bouwbedrijf. En die heeft mijn pickaxe, zou die droppen in mijn brievenbus. En daarmee ga ik inbreken bij de bank. Maar voordat ik het ga doen, heb ik nog één handlanger nodig. Maar diegene mag eigenlijk niet weten wat er aan de hand is, want anders loopt het hele plan gevaar. Dus wat ik zo meteen ga doen, beginnen nu meteen hierin. Oh ja, daar zit hij. De stone pickaxe heb ik gekregen van het bouwbedrijf. Waar mag niemand weten, dus ik mag hem niet in mijn inventory hebben. Alleen het is vet druk op het moment op straat. En niemand mag het doorhebben. Maar ik heb één persoon die ik wel... Ze is op de server. En ze is heel erg vertrouwd. En ik vertrouw haar ook. Het is toevallig mijn buurmeisje van de server. En dat is natuurlijk Maaike. Maaike DDG Love. En ik ga haar proberen om zometeen haar te krijgen als als wachter, zeg maar, voor de deur. Als uitkijkpost. Dat niemand kan zien wat ik aan het doen ben. Want het is vet druk op straat. En iedereen is in de buurt. Dus ik ga zorgen dat Maaike ervoor zorgt dat er geen mensen binnenkomen. Maar het is een beetje lastig, want ik zie dat ook Qtrax buiten loopt. En Marniker. Hey. Oké, we gaan doen alsof er niks aan de hand is. We lopen gewoon op straat. We doen niks fout. Oké. Komt hier, want we zijn met Maaike hier ook. Dus ik mag er niet over praten. Daar gaan we. Maaike. Ja. Ah. Hoi. Hey Maaike. Hey, hoe is het? Goed. Oké, hey. Zullen we even een keertje gaan lopen? Een eindje lopen met z'n tweeën, want ik heb een leuk voorstel voor je. Ja, is goed. Nee, hoe gaat het trouwens met je voedselbank? Ja, gaat prima. Het is nu in de aanbouw, dus hij is bijna klaar. Ja, want ik heb Maaike toen geholpen, probeer te helpen met haar voedselbank. En ik weet dat jij dus een beetje... Hoi Marniker, hey. Dat jij een beetje geldproblemen hebt nu op het moment, hè? Ja. Ja, hoeveel schulden heb je nou bij de bank lopen? 65.000. Wacht. Zullen we eventjes hier naar binnen gaan in het huis? Want ik wil even iets met je bespreken over geld. Want ja, je weet natuurlijk dat ik best wel wat centjes heb. En jij hebt dus geld nodig. Maar 65.000? Zoveel? Ja. Oeh, joh, hoe komt dat allemaal dan? Wat heb je allemaal moeten kopen? Een huis. En een balie. En natuurlijk eten. En burgers. Oh ja. Ja. Ja, maar 65.000 is wel een boel geld. Hey, weet je wat? Ik heb iets van je nodig, een gunst. Het is niet heel moeilijk, maar je moet je mond erover houden en dan krijg je 10.000 euro voor. Wow. 10.000. En het enige wat ik vraag is no questions asked. Dus je gaat gewoon geen vragen stellen. Je gaat gewoon, ik ga iets aan je voorleggen. Alleen maar één ding te doen, is stilstaan op één plekje voor ongeveer 5 minuutjes. Meer hoef je niet te doen. Oké. Okay. Ja? Ja. En je vindt het prima om te doen? Ja. Ja, tuurlijk. Ik heb er 10.000 euro voor. Is dat goed? Ja. Goed, dan ga je met me meelopen. Dan gaan we het nu gewoon regelen. Ik ga met je meelopen. Het is heel simpel. En je moet ook doen alsof er niks aan de hand is. Dus jij moet gewoon lekker lopen. Ken je hier de Ikea? Ben je wel eens in die garage geweest? Ja, dat klopt. Oké, er komen vrij weinig mensen, hè? Mm-hmm. Wat ik wil dat jij zo meteen doet, is dat jij gewoon hier gaat staan. En zorg ervoor dat er hier niemand binnenkomt. Dus als iemand komt, dan moet je ze of bezighouden of zeggen ze gewoon zorgen dat iemand komt. Of dan moet je me waarschuwen. Ja, dan moet je naar beneden komen, een beetje onder de trap. En dan moet je roepen dat iets... de Hollander. Oké, gewoon roepen dat iets in de hand is. En dan komt het allemaal goed. Ja, meer hoef je niet te doen. Gewoon hier staan. Gewoon 10 minuutjes als iemand in de buurt komt, moet je het zeggen. Ja. Ja? Oké, ik ga naar beneden. Ik heb namelijk mijn auto hier geparkeerd. En er moet even iets regelen naar beneden. Goed? Ja, is goed. Oké, dan zie ik je zo meteen. Oké, ja. Oké, goed. Maaike gaat eens op de uitkijk, want nu moet ik gaan sneaken. Want dit is namelijk de garage van Ikea. Maar, zoals jullie weten, is de Ikea naast de bank. En aan de achterkant bij de bank kan ik niet binnenkomen. En ik weet dat David zie ik boven op zijn werk. Dus ik moet snel zijn. Ik moet er heel snel toe happen. En hopelijk komt Maaike niemand tegen. Zoals je ziet, hier is een zwak punt in de muur. En dit...
kan ik openmaken? Shit, ah, oké. Okay. Nu moet ik snel zijn, Ik moet sneaken en snel zijn. David is hierboven. Mike loopt daar. Daar loopt ook iemand. Oké, okay, we gaan hier kijken. Kist, niks. Oh god, jongens, we moeten opschieten. Oké, okay, Mike is er nog niet. Mike blijft nog boven staan. Dat is goed. David hier ook. De kruis van Vakonov. Nou, twee potions generation. Ik neem ze gewoon lekker mee. Gold bars. Oké, okay, mensen boven. Kort David boven. Even snel sneaken. Shit. Als David... trap maar niet afkomt, jongen. Oh, overal. Ik hoor deuren openen. Oh. Ik ga stiekem even wachten. Oh, god. Niks. Oh, emerald. Dat is 1000. Man, maar het is maar 1000, nou. Ik heb 10.000. Oh, 5000 blok diamonds leeg. Er is nog één kist over. Dus de binnenkomst van de stortingen. Enkel stort. Oh, 22 diamond. Oké, okay, nice. Ik denk dat ik naar boven moet lopen. Of ik het moet riskeren. Nee, oh, David komt eraan. Oké, okay, fuck it. Het is goed zo. Het is goed geweest. Heb ik die spullen nog? Ja, die heb ik nog staan, die stones. Top, ik gooi het weer dicht hier. En ik sneak hier gewoon weg. Alsof er niks aan de hand is. En ik zeg tegen Maaike dat ik het niet heb kunnen vinden. Want ik zocht mijn auto. Dat is kut. Hey, Maaike. Hoi. Hey. Hoe ging het hierboven? Is iets gebeurd? Iets langs? Iets raars? Nee, niet veel speciaals. Hier eigenlijk bijna niemand langs. Helemaal niemand langs, gelukkig. Nou, zullen we even naar ons huis gaan weer? We gaan even een ommetje lopen eerst, ja? Want ik heb wel gezellig dat ik wel het wil doen. Ja, ik was aan het zoeken naar mijn auto, maar dat was een soort van geheim. Nee, naar beneden. En ik wil dat niemand mijn... Ja, het is best wel een beetje... Ik schaam me er een beetje voor beneden. Want, ik moet ook even omkleden en zo. Dus het was een beetje lastig allemaal. Dus ja, en ik wil dat niemand dat ziet. Maar, vertel eigenlijk over je voedselbank. Waar staat die? Waar komt het te staan? Eigenlijk bijna daarnaast. Waar is dat? Kan je het laten zien? Loop ik een keertje met je mee? Ja, is goed. Dat is een stukje verderop. Nou, goed hoor. Ja, goed. In ieder geval, je hebt echt supergoed werk geleden. Ik hou ook supergoed werk. Je hebt gewoon gedaan wat ik vroeg. Dat is ook heel chill. Dus ik heb sowieso krijg je weer 10.000. En dan kan je weer een stukje verder met je voedselbank. En dan kan je het meer eraf betalen. Dat is altijd wel lekker, hè? Ja, heel erg. Ja, ik ben benieuwd. Want ik heb zelf ook wat eten nodig. Binnenkort kan ik bij jou ook wat eten inkopen. Want ik weet dat je dus te vertrouwen bent dat je gewoon graag dingen doet. En vind ik heel fijn dat je gewoon zo wilt meewerken in de survey. Met iedereen aan het helpen altijd in de stad. En dat vind ik heel fijn, Maaike. Dank je. Hoe kom je ook op het idee om een voedselbank te beginnen? Want je wilde gewoon arme burgers helpen. Ja, in principe vond ik het zeg maar wel zielig dat heel veel burgers eigenlijk met een etensprobleem zaten. Ja. Dat ze, gewoon... en eten niet konden betalen, kom hier naar links. Hier naar links? Ook volgend jaar gewoon? Over de plotseling van, dat kan wel gewoon, hè? Maakt allemaal niet zoveel uit. Mm-hmm. Ja, maar ja, ik vond het ook wat lullig, weet je. En als je ooit steun nodig hebt of iets wilt, echt problemen met geld hebt, kan je altijd bij me aankloppen. Je bent mijn buurvrouw en je bent altijd wel relaxed en je hebt me gewoon net geholpen. Weet je, niemand naar beneden ging, dat was hartstikke chill. Dit is het plot? Ja. Oh, je moet het huis nog helemaal laten bouwen en alles. Ja, dat moeten we nog aan. Maar nu krijg je... weet je wat? Ik reken nu al meteen even met je... Ik geef je nu gewoon je geld. Alsjeblieft. Heb je 10.000 verdiend. Eventjes in een kwartiertje tijd heb je 10.000 verdiend. Ja. Misschien 5 minuutjes. Maar, één ding is belangrijk. Wat was ook weer belangrijk was? Mondje dicht. Ja? Helemaal goed. En ik ga het ook zorgen dat je het weet. Als er iets gebeurt, als er ooit vragen gesteld worden van waarom, wat heb je gezien of zo bij de... in de buurt van dus de garage, om te zeggen, ik zag Trillerion naar beneden gaan. Oké. Okay, ja? Trillerion, de politieagent, want hij heeft daar... Ja, eigenlijk met hem had ik iets daar, dus het komt allemaal goed. Oké, okay, Maaike, dan ga ik eigenlijk terug naar mijn huisje. Blijf jij hier staan van verder? Ja, is goed. Oké, okay, helemaal goed, Maaike, dankjewel. Ik zie je volgende keer wel weer, dame. Ja. Doeg. Doeg. Oké, okay, goed. Oh, dat was Maaike. Ben ik eventjes... Oh, trouwens, dat is echt een smoes, heb ik zo lang zeggen. Ik heb niet over nagedacht. Maar ja, ik zei eigenlijk no questions asked verder tegen haar. En ik begon eigenlijk mezelf tegen haar te lullen. Maar Maaike die vond ik wel prima. Want ze heeft echt geldproblemen. Dat betekent dat ik vaker met Maaike, als ik iets wil doen, zoals een bank overvallen en beroven, dat Maaike makkelijk mee te nemen is als handlangster. Want ze heeft geld nodig. Dus dat is wel handig. Hopelijk gaat ze niet praten en... En nu nog wat doen is één ding wat best wel belangrijk is. Mijn pickaxe mag niet in de handen. Hey, David. Goedendag. Oké. Okay. Ik moet nog wel even normaal doen. Het is al gelukt. Ik heb mijn geld in mijn zak.
Er is niks aan de hand. Ik hoef niet te droppen bij de bank, want dat valt op. In één keer heel veel geld gaan storten weer. En ja, dat is een mooi dingetje. Ik moet gewoon even normaal doen en ik moet een paar dingen droppen. Wat ik ga doen, ik ga mijn pickaxe, die ga ik bij me houden. Maar, je moet potions van regeneration, hè? Die potions van regeneration zijn van Lars, van Vakonov. Als ik die nou aan het leren in zijn brievenbus stop, als niemand kijkt, en hij wordt gevonden met spullen van Lars in zijn, ja, in zijn huis eigenlijk, krijgt hij de schuld natuurlijk van wat er gebeurt. Want hoe komt die anders in die bank? Dus even kijken, alsjeblieft, op de Leerion. Niemand in de buurt. Toppetje, eentje erin. Twee erin gegooid. Ja, niemand die het ziet. Nee, mooi. Dan ga ik achteruit. En dan is het eigenlijk gewoon... Holy shit, ik heb de hele tijd lopen zoeken hoe ik eindelijk in de bank kon komen. Het is me eindelijk gelukt. En het bouwbedrijf heeft ook gewoon geen idee wat er aan de hand is. Waarom ze dat pickaxe aan mij moesten geven. En het is gewoon nog gelukt. 22 diamond blocks. Het komt neer op 22 keer 5000. Dat is... Laat het houden op. Dat is mij iets van 100.000 of zo. 110.000 heb ik eventjes verdiend in 2 minuten tijd. Holy shit, jongens. In ieder geval, dat ga ik natuurlijk geheim houden. En ik wil dat jullie kijkers het ook niet vertellen aan Lars. Ik weet dat het vaak gebeurt als ik iets doe, dat je niet even Lars melden. Gaan we dit keer niet doen. Shh. Hou het voor je. In ieder geval, mensen, ik vond het hartstikke leuk. Dankjewel voor het kijken. Vond je het een vette episode, hoe ik ingebroken heb bij de bank? Laat dan even snel een blauw duimpje achter omhoog. Kijken of we vandaag 500 duimpjes omhoog kunnen halen. Dat zou hartstikke awesome zijn. Mensen, graag aan de volgende video. En ja, Mike is er nu niet meer. Maar Mike, dankjewel voor het meedoen. Dan zie ik je graag aan de volgende. Laat dan wat zien zijn natuurlijk.